Goed voorbereid zien? Rabobank doet met met. Kijk op rabobank.nl/hypotheek. Ik kan er niet in liegen, hij is nou helemaal zo, dan val ik toch door de maan. November is in zicht, en dan ben ik zo blij als een week. De 11e dan ben ik er zeker bij, daar opent mijn harde knal. Dat duurt me dan weer lucht, de confetti die vliegt door de lucht. Allemaal confetti vliegt hier in het rond, allemaal confetti ligt hier op een grond. Want zonder die confetti met een carnaval ligt het toch wat minder, dus dan kunt je weer die knal. Hey, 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 hey. Hey, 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 hey. Meer vastelovend zeg ik, het motto des te vast, maak lol en plezier met die dag. Ik weet niet of jij dat ziet, vastelovend lach, zing en geniet. En samen lopen wij onder de zaal, dansen hossen tot diep in de nacht. Dat duurt me dan weer terug, de confetti